Initiatie. 1. De schepping door Bastet. 1. En ik, Bastet, kwam van een zwerftocht over de aarde. En ik zag de waaiende bomen in hun pracht, vanaf de heuvel. En deze heuvel was groot, en droeg tien geheimenissen, die ik, Bastet, begeerde te zien. 2. De pracht van deze bomen sloeg mij als de bliksem, en ik werd als een beschonken vrouw. En ik werd één met deze bomen, en stortte mijn ziel uit over de aarde. En zo herschiep ik de aarde. Dit was lang geleden. 3. Vanuit het licht schiep ik het goud en ik maakte daar goden van. En ik gaf hen de opdracht de aarde te regeren. Deze goden dan waren stil en spraken door de bewegingen. 4. Van de natuur en van de mens. En ik bracht de aarde tot de kruik waaruit zij was voortgekomen. En dit was een urn, mijn urn. En ik zal de aarde blijven herscheppen totdat zij volkomen van goud is. 5. Ik zal u leiden tot de geheimenissen van initiatie. Ik zal u de zeven lichten laten zien van wat Jeet Osiris, die u als een kroon op uw hoofd kunt dragen, zij laten u dan de zeven delen van de reis van wat Jeet Osiris zien, die leed in het dodenrijk. 6. En telkens weer werd deze verwekt en herschappen door eigen bloed. En deze wat Jeet Osiris leed door hem te treden in de berg van in treden. En deze Wat Jeet Osiris maakte zijn reis door de verschillende donenrijken, die voor u opgetekend zijn, opdat gij daar uzelf aan kunt hervormen. 7. De Wat Jeet Osiris is dan het heerlijkste deel van Egypte, waar ook de faraos zich aan hervormen, en de priesters van Wat Jeet Osiris. 8. Hervormt dan uw gedachten, waarop ook uw lichaam vernieuwd zal worden, door brandende wateren, die ook voor u gebrand hebben. 2. De reizende cobra. 1. Weet gij dan niet dat initiaties uw zielen en uw ka tot eeuwig leven leiden? Nu zijn er dan onder u hen die zeggen dat de ziel eeuwig is. 2. En dit is ten dele waar, maar de ziel zal dan moeten sterven, vele malen, om het licht van de ka opvangen, om het goud van uw vlees te voeden. 3. En ook de ka zal vele malen moeten sterven, om het licht van de koe te kunnen dragen. De ku dan is eeuwig, en zij is de stralende. 4. En zij is dan de schepper van de Sahu, het verheerlijkte lichaam. Ziet dan, de Q en de Sahu gaan tezamen. 5. En zij kwamen voort vanuit de stervende wat Jeet is, als de reizende cobra. 6. Neem dan urnen van uw wern, en sarcofagen van uw sarcofaag, want ziet, het is niets dan zaad. 7. Doet dan de lampen aan die uw zielen leiden, want ziet, zij zijn met velen. 8. En ook gij zult de zeven stralen van de ka moeten kennen, als de zeven platte stenen van hun armband. Zij is dan een blauwe fenix. 9. En zeven stralen hebben de baad om haar te transformeren, de vogel met het mensenhoofd. 10. Zalig zijn zij die zichzelf hebben laten zuiveren door de kuzahu. 11. Zij is dan de cobra, voortkomende uit het hart van de waadjettoziris. 2. Initiatie. Eén. Ze 1. Zij is de roodgouden morgenglans. Zij is het hart van een schijnende avondvogel. Zij is het licht van Kuzahu. 2. Zij heeft haar eigen hart dan doorstoken om het licht van Re te dragen. Dus Karabijn dan zijn de sieraden van haar lijden. Zij heeft haar hart laten overwinnen door te sterven. 3. Ja, schulbe op haar hart heeft zij. Wij brengen heil aan Re. 4. Zij is dan de ochtendprinses. Haar hart volkomen toegewijd aan Re, ja, zij is zijn priesteres. 5. Hij heeft de ketenen van haar hoofd gebroken, want zij was de getrouwe. 6. Re heeft dan het licht van de Scarabee gedragen, en aan haar gegeven. 7. Zij is dan de Sukklem, de kracht in zwakte uitgesproten. Gaat dan door haar in, want zij heeft haar zelf doorstoken, opdat gij een schuilplaats in haar zoudt vinden. Zij heeft dan Anubis opgewacht. Hij met de gouden sarcofage. 8. Hij dan is de heer der sarcofage, en hij brengt hen tot de onderwereld. Zij dan zijn de afdrukken van de sahu. 9. O, Osiris, heer der geesten. Jij hebt in Bastet uw hart gevonden. Zij zullen de grote rivier des doods oversteken. 10. Wat jeet zal u leiden, als de heilige boot des doods. Laten zij dan alle wachten totdat zij hen aanraakt en zij de Gouden Berg zullen betreden, om hun Zahu te volmaken. Want alle volmaaktheid is slechts ten dele. 11. Gij dan die het licht van Sukkum gezien hebt, vreest niet, want zij is als de kust oprijzende in een woeste zee. 12. Zij is dan de morgen in overgloed, komende vanuit het diepste der nacht, om u in de woestheid der nachturen te omhullen. 13. Ja, en zij zal zelfs doordringen in uw nachtdagen, en de nachtjaren van vanouds. 14. Zij is dan de overtocht op snelle boten, maken de dragen pas om uw hart te bereiken. O, Osiris, in haar hebt gij eeuwig leven. 15. Het licht van Rees schijnt dan op u, gij die de grote in uw hand houdt. Hij is het dan, die de wat jeet Osiris heeft geschapen. 16. O, Heraler die basten tot zijn vrouw heeft, gij zijt machtig, want gij hebt uit haar kan geschonken. En gij hebt uit haar waterput heil geschept. 17. O, Heer der Kusten, die de Sahu's volmaakt, gij die Bastet tot uw staf heeft, gij bent dan de zaligere. 2. Aton, opperheer. 1. Anubis, zoon van Bastet, gij die tot haar huis bent gekomen, en gij die uw eigen huis hebt opgericht. Gij die zaligheid hebt gevonden aan haar kusten. De gouden speld heeft u diep doorkliefd. 2. Zalig zijn zij die de stralen van Re hebben doorklieft om haar de stralen van Aton te laten dragen. 3 Ziet dan de Allerhoogste God is Aton, de rode zonneschijf, en de andere goden zijn zijn dienaren. 4 Zij dan zijn de stralen van zijn huis waardoor hij heil brengt. 5 Zij dan dragen alle het licht van Aton en het licht van zijn woord. Zijn tand heeft dan de woorden der goden doorklieft opdat zij gezuiverd zouden worden. 6 wie zal dan opgaan naar het huis van Aton wanneer hij gesproken heeft? Want niet velen zijn geroepen om tot hem te komen. 7. Hij dan die heerst over de nachtjaren is een woest beest. Ja, vanuit het oer is hij gekomen om de dagen te herstellen door zijn staf. 8. Hij dan heeft zijn staf, de Waasjet Osiris, laten scheppen door Re. 9. Zij dan die het licht van Aton kunnen doorklieven, zalig zijn zij. Zij dan zijn de priesters van Amun. Zij dan brengen hem tot brandende wateren om zijn wat Jeet Osiris te laten reizen, en zijn duisternis. 10. Zij dan alle zijn de tanden van Amut. Zij heersen over de dag en over de nacht. 11. Anubis, zoon van Bastet, gij die tot haar huis bent gekomen, en gij die uw eigen huis hebt opgericht. Gij die zaligheid hebt gevonden aan haar kuste. De gouden speld heeft u doorkliefd. 12. Laten zij dan hun huis verzuiveren?